Hallo, dit is de maandreading voor oktober 2023. En ik heb voor deze reading kaarten gekozen uit de Gateway of Light Activation, Oracle kaarten van Carl Gray. En laten we eens kijken wat de energie van de maand van oktober ons te zeggen heeft. Waar mogen we ons op gaan richten als het gaat om onze persoonlijke groei? En laten we eens de kaart kijken. De eerste kaart, ik zag een glimps voorbij komen. En ik moet de oorspronkelijke betekenis voel ik al meteen loslaten. En wat ik zie is, in mijn aandacht gaat vooral naar die ster. Naar de ster die in ons zit, de stralende ster die we kunnen zijn. Waar wil jouw innerlijke ster je naartoe leiden? Welke richting mag je opgaan in je leven? En dat betekent dus eigenlijk dat oktober ons uitnodigt om opnieuw onze koers te bepalen. Zit je nog steeds op de juiste weg? Zit je nog steeds op het pad wat je wil lopen? Of ben je ergens onderweg een pad ingeslagen dat je denkt, ja, leuk, aardig, ik voelde lange tijd dat dit bij me paste. Maar zijn er in de tussentijd zoveel ontwikkelingen geweest, zowel in jezelf als in de wereld om je heen, dat je nu voelt dat het pad niet langer jouw weg is. Dat je daar aanpassingen in mag doen. Sta daarbij stil. Ga voelen. Wat mag jouw pad je gaan brengen? Waar wil jij naartoe geleid worden? Waar mag die ster, die heldere ster aan de hemel, jouw eigen innerlijke heldere ster, je naartoe leiden? Super belangrijk om daarmee bezig te gaan. En dat is omdat deze kaart ons... Sorry hoor, maar dit is toch te bizar voor woorden. Twee kaarten uit de set. En dan komt er nog een kaart. Je volgt nu wel een ster, maar die is donkerder geworden, die is doffer geworden. Die is niet meer datgene waar je denkt van... Daar word je blij van. Nee, er is een ster, een weg, een pad waar je echt blij van wordt. Die weer echt de kleuren hebben van je ware zelf. Die passen bij wie jij vandaag de dag bent. Hoe mag dat pad eruit zien? Wie mag jij, voor wie mag jij een voorbeeld zijn? Voor wie mag jij gaan stralen? Dus niet alleen voor jezelf. Die eerste kaart is waar wil je naartoe? En de tweede kaart is ook voor wie mag jij die stralende ster als lichtpunt zijn? Wie mag jij gaan leiden? Wie mag jij gaan doen? Voorgaan. En dus het is ook stilstaan. Dus bij, voor wie wil jij een inspiratiebron zijn? En het kan soms heel dicht bij je huis zijn dat je voor je partner, voor je kinderen, voor een dierbaar familielid, voor een vriend en vriendin, je collega's, noem maar op, die ene buur, die ene vrouw in de supermarkt die altijd zo aardig is. Noem maar op, voor wie wil jij dat stralend lichtpuntje zijn? Dat baken van licht. Maar dan wel vanuit zijn eigenheid. Dus niet vanuit allerlei dingen dat je denkt dat je het moet doen. Zo hoor je toch te gedragen. Zo, dit wordt toch van mij verwacht. Nee, vanuit je eigen ware zelf. Ja, en dan komt de laatste kaart. En dat is dus ook van, ook weer met in dit geval een anker. Hè? De ankteken zit erop. Maar ook die hangt weer in de lucht. Dus waar heb jij nog heling voor nodig? De angst staat ook voor in balans komen, voor heling. Voor het matchen van de verschillende delen, met in balans met elkaar brengen. Wat moet jij nog in balans brengen, zodat je waar kan maken wat je hier hebt uitgezet? Welke zaken voel je dat er waar werk nodig is, zodat jij naar de beloofde stad kunt gaan? De Gouden City is ook wel... Weet je wel, er zit zo'n gouden stad hierop, als het beloofde land, het beloofde gouden bergen. Weet je, dat er een belofte in er zit. Een belofte voor de toekomst waar je naartoe mag werken. Wat haalbaar is, maar niet tussen Fata Morgana is, maar een haalbare toekomst. Wat moet jij dan nog transformeren in jezelf om bij die toekomst te komen? Waar mag je aan werken? Of welke acties moet je ondernemen om daar te komen? Dus dat betekent ook dat je heel concreet ook dus, hè, een doel mag gaan zetten van, nou, ik wil in de komende half jaar, echt relatief kort, in de komende 6 maanden wil ik werken hieraan, zodat ik op weg kan gaan naar je doel. Dat betekent niet dat je per se dan over 6 maanden je doel bereikt, maar welke stappen kun je de komende 6 maanden gaan zetten die jou op weg helpen naar dat doel. Die jou dichterbij brengen bij die versie van jezelf, die dat stralende voorbeeld is bij de weg die je in wil slaan, omdat dat beter bij je past. Dus als je de nieuwe koerswijziging doet, welke acties, welke stappen moet je zetten?
Waar moet je wat helen? Welke overtuigingen moet je aanwerken? Welke spiegels moet je opruimen? Wat zijn de blokkades waar je aan mag werken en wegruimen? Dat is iets waar je heel actief aan mag gaan werken. En ik ben aan het nadenken of ik daar een aanbod bij moet gaan doen voor jou met een ding. Nee, zet die stappen, zet die acties. En mijn aanbod is eerder, denk ik, dat we samen gaan kijken. Dat ik er met een meditatie kom. Als je er niet uitkomt, dat je een online live meditatie gaat doen. Zodat jij die helderheid kunt gaan verkrijgen. Dat is voor diegenen die daar niet zelf uitkomen. Die dat steuntje in de rug nodig hebben. Die online live meditatie ga ik maandag of dinsdag online zetten. Zodat we daarmee kunnen doen. En voor mensen die een stralend ster zijn als ondernemer. Omdat je een praktijk hebt. Omdat je een bedrijf hebt. Of omdat je voelt dat je een bepaalde missie hebt. Ik kom met een aanbod voor missiegedreven ondernemers. Die staat al voor oktober op de planning. Dus hou dat in de gaten als dat met je resoneert. En dat je denkt, yes, ik kan wel steun gebruiken om mijn missie op welke manier dan ook uit te brengen. Hou me in de gaten. Volg mijn pagina. Like mijn pagina. Like mijn YouTube kanaal als je daar deze video op ziet. Maar blijf me volgen, want er komt ontzettend veel nieuwe elementen aan om jou te begeleiden op je pad. Ik wens je een geweldige oktobermaand en tot de volgende reading. Dankjewel, dag!